Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Op Curaçao zijn 2 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Dat heeft de overheid gisteravond bekendgemaakt. 1 besmetting kan worden gelinkt aan een bestaand cluster. Een andere besmetting lijkt op zichzelf te staan. Curaçao kent sinds maart in totaal 55 gevallen. Daarvan zijn 35 mensen opgeknapt. Op dit moment zijn er 19 actieve besmettingen. 1 persoon is in maart van dit jaar overleden. Op Bonaire is opnieuw een positief geval van COVID-19 ontdekt. Dat heeft de overheid donderdagavond bekendgemaakt. Het gaat om een lokale bewoner die direct in isolatie is geplaatst. Volgens de overheid wordt zijn gezondheid gemonitord en wordt contactonderzoek verricht om vast te stellen of hij anderen kan hebben geïnfecteerd. Op Bonaire werden eerder in totaal 5 positieve gevallen geregistreerd. Die zijn allemaal hersteld. De man die nu besmet is betreft het 6e geval op Bonaire. De gevangenis van Curaçao, SDKK, is coronavrij. Dat meldt het ministerie van Justitie. Ze reageert ermee op berichten waarin wordt gesteld dat er een gevaar is van een coronabesmetting in de gevangenis. Een van de bewaarders is namelijk de broer van een vrouw waarbij corona is geregistreerd. Maar volgens het ministerie van Justitie is er overleg geweest met de epidemiologische dienst. En daaruit blijkt dat er op dit moment geen enkel gevaar is voor de gevangenen en de bewaarders van de SDKK. De overheid doet haar uiterste best om te zorgen dat de coronabesmettingen niet uit de hand lopen. Dat heeft Zita Jezus-Itu gisteren gezegd. Ze is interim-minister van Gezondheid. Ze vertelde ook dat er vanaf nu wekelijks wordt overlegd met Aruba, Sint Maarten en Nederland in het zogenaamde 4-landen-overleg. En dat Nederland nog steeds garant staat voor de levering van voldoende personeel om ervoor te zorgen dat als er meer besmettingen komen, er ook daadwerkelijk medische hulp kan worden geboden in het ziekenhuis. De overheid heeft gisteren uitgebreid informatie gegeven aan de eigenaren van supermarkten, minimarkets, tokos, snacks en bars. Op die manier wilde de overheid de eigenaren op de hoogte stellen van de regels van sociale distantie, maar ook de hygiëneregels nog eens onder de aandacht brengen. Volgens Izzy Gesterbloed, epidemioloog, weten mensen op Curaçao wel de regels, maar is het goed om ze nog een keer extra op de hoogte te brengen. Volgens het Openbaar Ministerie komen bij de politie steeds meer aangiften binnen over het zonder toestemming verspreiden van naaktfoto's en filmpjes met seksuele handelingen. Dat is een strafbaar feit waarvoor door de rechter een gevangenisstraf kan worden opgelegd, aldus het OM. Het Openbaar Ministerie heeft deze maand een zaak voor de rechter gebracht waarbij een naaktfoto via social media werd verstuurd naar de werkgever, collega's en vrienden van het slachtoffer. De verdachte is hiervoor veroordeeld tot een gedeelde voorwaardelijke en onvoorwaardelijke gevangenisstraf plus een werkstraf. De politie heeft de afgelopen weken extra aandacht besteed aan autovrakken in de openbare ruimte. Volgens de politie zijn er in de afgelopen weken veel waarschuwingen uitgedeeld, maar als iemand zich daar niet aan houdt, volgen er maatregelen. Op de beelden is te zien dat er gisteren 6 autovrakken werden geruimd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.